Goeie, we zullen het goed ha over de schreeuwwijze van de G-klanken. Die kun je schreeuwen als een G of als een CH. Aan het begin van een woord schreeuwen we altijd een G. Fries bloed zo hoop. En aan het eind van een woord schreeuwen we altijd een CH. Midden in een woord schreeuwen we meestal een G. Als we hetzelfde woord in het Nederlands ha, maar CH, dan schreeuwen we in het Fries ook een CH. Komt er na de G-klank midden in een woord een S of een T, dan schreeuwen we ook een CH. En als we een verlietingswoordje hebben, een verkleinwoordje, dan schreeuwen we in het Fries ook een CH midden in een woord. Nog beter schreeuwen leren? Volg je van januari zo een kwarte cursus Schreeuw maar Friesk. Zoek op avoek.nl